Hoe komt het dat na 10 jaar CEO zijn er ik niet in geslaagd ben om in de blueprint van de verdwijning waarvoor we opgericht zijn, niet top of mind te zijn bij niemand? Dat is puur marketing en ik weet dat dat in de non-profit wordt dat een beetje als een vies woord gezien. Ja, nog steeds. Maar, ja, toch wel. Als we een heel gevoelig dossier, de terugkeer van kinderen uit Syrië, nemen, het is dankzij het feit dat ik daar geweest ben en die kinderen gezien heb, dat ik tegen een minister kan zeggen met overtuiging waarom het zo belangrijk is om die kinderen terug te brengen. Ik ben Heidi de Pauw van Child Focus en ik ben te gast bij de Dallas Confessions.